Nou, en dan een mooi teughinder. Nou, ik bedoel, dat wordt dan wel zijn en dat vind ik een mooi teughinder. Nou, ze jaren bij ons liever hier op tafel te zijn. Nou, zij moet een beetje zijn. Nou, ze eraan komen, front, kapje erop. Ergens mooi vooruit, met de heldere eetjes. Ah, prachtig is dat. Fijke Holtrop van Baaien zit op kop en eren in de tuursport. Al 30 jaar lang docht hij mooi om concoursen in alle mogelijke varianten van oorspanningen. Holtrop is een oprechte ambassadeur van de Hiense sport. Want een libben zonder Frieske hinders is net compleet. Meisken, concours en piek, boet en post. Wees erbij, want daar geven we de strijd aan. Ja. Ja. Nou, ik ken me eigenlijk zeggen vanaf de geboorte. Ja, ik wil altijd wel van hinders op een of andere manier. Als ik boette, dan werd er altijd een hinder bij. En ja, dus dat gaat heel veel waarom. Nu rent de wereld vol ponies, maar dat werd toen net zo. En ik gebruikte een Fries hinder als een pony. En dat kon wel groot wezen, maar ik heb helemaal net het gevoel dat het beest nog groot was of zo. En hij zou alles van me aanwallen, alles. Ik ben nu 62, dus ik denk wel 60 hier dat ik er al eigenlijk wat aan verslaafd ben. Wat dat is, weet ik niet, maar als ik een hinder zag, ja, dan gaat er even niet strooien heen. En dat is in mijn beleving ja, gewoon een gevoel. En als een hinder jongens zat, nou, ik bedoel, met zijn eten. Ja, dat had wat. En het hele beest, de hollen, de eren, het front en de beleving en de eerlijkheid die ze uitstralen. Ja, dat is, vind ik, maar geen pen te beschrijven. Zo wordt het. Zo wordt het. Ik ben Johanna Faber. Ik kom al jaren op de Frieske hinderconcoursen en ik maak sinds een jaar 8 foto's van de Frieske tuurhinders. Op deze foto is juist heel erg mooi het Frieske hinder op zijn allermooist. Maar heel mooi het zweefmoment erop, manen erop, het voorbeen mooi vooruit griepend en het achterbeen goed onder het hinder, goed onder zijn buik lutsen. En zo word je het Frieske hinder schijnt lekker in een echte romme beweging. Heel goed door het lichaam heen. Het is heel moeilijk om het mooiste moment te pakken. En het allermooiste word je dan ik nog dat de eerkensrug vooruit gaat. Dat ze heel alert, mooi zichzelf zien laten. En ja, de echte mooie momenten zijn net makkelijk vast te liggen. Het was een serie van een stuk of 3. Dat ik dacht van ja, ik denk dat ik hier wel een goede tussen heb. Maar dan thuis zie ik het uit en dan besjust het al. En ik zit er net iets storends te volle voor of bij of zo. Toen dacht ik ja, dit is hem. Ja. Als je maar één perfecte foto op een dag thuis komt, ben je eigenlijk al heel blij. Maar het komt ook mooi, de hele familie vindt het mooi. Want alleen nog doe je niks. Dat moet ik er fut maar even bij zeggen. Alleen nog doe je niks. Je moet er wel mooi snel onderachter staan, want ja, het is een hele drukte vanzelf. Ten eerste kost het zo geld vanzelf. Nou, als je het omrekenen zo'n geld. Dus wat ik vroeger alles kreeg op media een tableautje van mensen met paarden hebben een hemel op aarde, maar komen ze te sterven, valt er niks meer te erven. Nou, dat zou natuurlijk wel hartstikke weer wezen. Dat loop ik wel. Maar verder, ja, alle ziel en zaligheid stap je erin, dat ik gewoon zo. De teugen moeten weer hemel worden, de zeers met schoonmaken worden. Ja, het oorwerk gaat dan ik al gewoon terug. En ja, dus wat dat ik hier, ja, je moet er alles voor letten. Je moet er gewoon weer
jongens, we zullen we naar het concours en als het dan wat gaat, dan wil je direct met vuil op. Nou, dat is gewoon zo. Vooruit. Ja. Vooruit. Ja. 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 Jasper van de Stelbeek met 67 handelsjes, eveneens van Norbert van Elbertving Andela met aan de Leidse Spijker Holtrop is binnen. Een mooi teughinder, daar krijg je kippenvel van, dat is gewoon zo. Nou, en dan een mooi teughinder, nou, ik bedoel, dat wordt dan wel zijn en dat vind ik een mooi teughinder. Nou, ze jaren bij ons liever hier op tafel te zijn. Nou, zij moet een beetje zijn. Nou, ze eraan komen, front, kapje erop. Ergens mooi vooruit, met de heldere eetjes. Ah, prachtig is dat. En daar komt Fijke Holtrop aan je voor de Erelotje. Die hinders doen het fantastisch. Mooi gelijk in houding, mooi verheven in het front en mooie gelijkmatige bewegingen. Fijke Holtrop, wat een naai. Ja, ik kan nou net mistaken. Wat zei dit nog, deze titel, deze Nederlandse titel? We zijn nog eens 30 jaar verder. Ik ben nou lekker zenuwachtig en lekker gespannen, maar ik vind het spultje nou lekker mooi als toen. Als de mensen dan enthousiast worden, dan weet ik dat Johinders goed rennen. Als ze net zo vol zijn, ja, dan gaat het minder. Verneem je dat vaak ik wel. Maar ik bedoel, het is altijd weer aan die spanning. En het mooie is, je weet er nooit vooruit wat je te wachten staat. Nou, het kan mooi rennen, maar het kan ik afvallen of wat dan ook maar. Je hebt wel maar leven de beesten te doen. Maar ja, dat is de spanning en die positieve spanning altijd. Dat is gewoon zo. Melle van der Lits, Jelle van der Koorn met Sander, Fijke Holtrop. Dan Maaike de Jong, Frits de Jong. Zo. Nou, dit wie hem. Nou, hij is een best ding. Hij doet best. Hij doet dit super. Ja. Ik ga naar een hoekje zien. Hij wil alleen een keer. Ja, maar binnenkomen. Maar binnenkomt, maar de eerste ronde, toen hij hard mikken lag, ik van de zuur. Ja, dat weer binnenkomen. Maar binnenkomen, maar de eerste ronde. Fuck mis. Ja, mis. En dat werkt eruit, dat is juist aan. En dan is het straks natuurlijk aan de Wij binnen op zoek naar de echte hingsteleefhebber. Nou, ik weet niet dat wij er wel binnen, maar wij zijn wel altijd tegen onderwijs. Maar het slokt er net al je tijd op. Nee hè? Bist je al een echte hingsteleefhebber? Jazeker. Ja, ik kom hier al jaren. Zou er hier nog een grotere fan wezen van de Sporters Day? Oeh, dat weet ik net. Er zijn een hele prutte fans hier. En dan ben ik er hier van. Van hoeveel volg je jou van de hingstensport? Hoeveel concoursen bedoelt je? Tussen de 25 en de 30. Heerlijk. Als je dan hebben wij te krijgen maar een echte fan. Nou ja, misschien wel. Jo. En waarom ben je er altijd bij? binnen kunnen komen. De hinders rennen elke keer weer oors. Hè? Het is nooit gelijk. Nee, elke wedstrijd is oors. Maar ik moet niet verslaafd werden, hè? Ja. Ja, het is een verslaving. En dan steen je de hele dag bij zo'n concours. Ja. Dan mag je vanzelf het noffelijke scoren nog. Ja, hou weg. We houden altijd de klompen op. Ja. In Friesland, daar zijn de concoursen, ja, daar wordt het dan uitvochten. Je moet dat zijn, je wil dat zijn. En je gaat ervoor, want als het wil helemaal van je speel je mee, nou dan ben je er, hè? Dan ben je er. Dan heb je hetzelfde gevoel als bijvoorbeeld Olympische Spelen, als die vlag omheen gaat, dat is niks oors. Niks oors. Als het nou in Budapest is of het is in Barcelona of weet ik dan, ik ben net. Maar die beleving, dat wil je niet graag missen.
Ja, goed. Ho.